Oyente, boa tarde. Vamos venir ao dia 3 de março de 2025 de nosso programa 94.7, que é programa de deporte com lá que nós vemos rond mundo tá escutando, então na boneiro que começa a meter topa opinião maneira real da bisa, nanta puntra primeiro coisa que nanta puntra o primeiro comendava o mês que dia futebol tá começar e esse aí que mende tour rende bom tarde nos sponsor não saludos para vocês tour que está assim nosso programa grande dia para dia e nos fanáticos nan tour e tour rende casi aia awe para bem e estão com a comer caba bom problema estão a comer bom apetite e tour rende que tem quebrante saúde beterschap manenda bisa pronto recuperação e Boris que tem costa bom. Vou estar contente, Boris. Boris está contente, avião. Pero, como se diz, vai estar riba webo, sim. Vai estar relax. Me siga, mire o egei. Nós tínhamos, Shonang, de Real Madrid contra Atlético Madrid. Que mende wege no de Real Madrid arriba webo sobre a Atlético sale score no de lugar ela vai ter penalti esse é semifinal não lá em vizinho aqui mas querer wege tá acaba de tempo regular of extra time caminha com me pensei bem de duas bandas passou tudo dois estava tremendo wega, tudo estava atacando, Atlético está defender, mas está bom em defesa, será, essa Berlinse mur, que mende muralha na Alemanha, que na baixa boa, que estava parte Oost-Duitsland, com West-Duitsland, Alemanha Ocidental, com Alemanha Federal, então, de dique grande e muralha, Atlético estava tinha, pero Real Madrid não pode aborrer, pero ora penalti, é suerte, não toca Atlético, ela toca Real Madrid, e ora vai penalti, maneira bisa ta roleta russo, que mendita do or die. Então aí na botanha com me se terminava pero como me se duna ponto me do 10 pontos na tour 12 equipe não passou tour 12 são bom dem penalti tá tem falho também aí na caminho com e de Atlético Madrid bota mira com clá eta slip supia robesta slip net den caminho com las cope bala com supia direita com esta touch supia robes então esse é significa segundo regra de futebol esse é significa que a dale bala dos viaja tá tem dois touches da bala que mende do de mesma pessoa não anterior aí bota raia com lanta anula penalti. Trouwens, zit bom penal de tirasi, pero jammer que esse passa para parte de Atlético Madrid. Pero saludo para daqui, agora bom, de modo assim, tá spel tá, agora que vai entrar para outro ano trobe, e nanta número 2 da liga agora que Atlético Madrid, que mende Segumi, você me vai que está né, aweno, mas tem ora me relaxa tá número 2 ou número 3, Madrid Real Madrid de 2 então Barcelona da primeiro. OK. So we last minuto me não wak nan que kona. Anyhow, shonan esse nós por corrigir turora, des botar com nanta den Champions League outro ano seguro de com tem paquico com nanta den para sobra lá não bisa 5 equipes na de Espanha também Champions League na hope maneira para só tinha né para tramita coisa vai né bom para me explicar que me cai riba je na grandura do país e quanto equipe de país a chega hope leu den Champions League maneira equipe não holandês outro ano tá aí hope não tá aí 4 ou 5 me quer sa debi
com quase todo a equipe não, aí chega hop leu PSV, Feyenoord, na chega até dentro de 6 não, bota raia a banda botem Twente, AZ, Ajax, tur a chega hop leu até a hora que AZ com Ajax tá dentro que tu vai, esse aí também não sabia driba disso aqui sobre ué, Ajax tá na turno, tem Europa League. Sim, anyhow, Shonang. Rato, resultado não de Champions League. Não, lá vai beisebol para mim. Resultado não de beisebol de ayer. Washington, a gana Houston, com score de 9-3. New York Mets, a gana St. Louis, com score de 2-0. Detroit, tá dal Tampa Bay, com score de 5-1. Atlanta a golpear Baltimore com score de 13-5. Arizona, era essa AZ Alkmaar, mas essa aqui tá Arizona, não tem mesmo afkorting. Arizona caminha com esta gana, ela gana de Athletics com score de 5-2. San Francisco a gana Cleveland com score de 1-2. Texas a gana Cincinnati com score perta 4-3, diferença de 1 carrera. Los Angeles Angels a empatar com Chicago White Sox 1-1. Esse aí me expliquei biaca com o sprint training. Tá wega com nanta preparar para bairro e campeonato regular, pero den wega na aqui bopo queda empatar ora boi tira tu saca tubo 27 out nan orei bota hanya ku bopo queda empatar aqui na não tem conta de bota bai riba lá nos bisa den standing com bota train usa mas já great me ko kita. Mas em Colorado Rockies, a gana San Diego, Padres com score de 3-2. Kansas City, a gana Seattle, com score de 7-6. Boston, a gana Minnesota, a gana Minnesota com score de 6-5. Também tá score hope perta, pero ganar, tá ganar. Com cubo mire, tá ganar. Wega nan pawe den baseball de Grandes Liga, botin St. Louis tá na Houston, Washington tá na Tampa Bay, Pittsburgh Pirates tá na Minnesota Twins, Atlanta tá na Philadelphia, New York Yankees tá na Detroit, Baltimore tá na Toronto, Boston tá na New York Mets, Athletics está na Cincinnati Reds, Texas está na San Francisco, Cleveland está na Colorado Rockies, San Diego está na Kansas City, Milwaukee está na Chicago White Sox e Arizona está na Seattle. Que men disse não tá parte não de beisebol de Grandes Liga, disse que custa começar echt mês, agora que tu tá preparando, pitch não tá preparando, vai com não força tá equipe não tá medir força contra outro e hora que o coisa começar não se vai seguir não sendo não que tá de Bessia, Yui Corsau não e Rubiano não que tá de Beclick e mais de cerca para nos perdona informação over de não, pero não está bem bom agora que desprende training, não está bem bom, dus ainda bom bisa hopi para sobra tao coisa começando, disse que agora vira caliente aqui, nós está vai seguir amplia over DJ. Wega nan de Champions League Chayera, hombre, Lille Borussia Dortmund. Dortmund a gana Lille com score de 2-1. Den score total durante dos juegos, de dos full, Dortmund tem 3 e
Lili tem 2 gols em cá, esse aí significa que o Borussia tá seguindo. Arsenal PSV, aqui não botou mira, não a empatar 2-2. É primeiro jogo acaba cheio para para Arsenal, e de 2 jogos aqui, PSV tá empatar com Arsenal, pero de score total, botar Arsenal tem 9 gols em cá e PSV 3 só. Arsenal tá passa para oitavo. Botar Aston Villa Club Brugge. Aston Villa a gana Club Brugge com score de 3-0 e em total Aston Villa tem 6, Club Brugge tem 1 gol em cá, dus significa que Aston Villa tá passa. Depois cracker de ayer tá Atlético Madrid contra Real Madrid. E na juega sale panada para Real Madrid. E Real Madrid sigue, dus a série acaba em 2-2, dus cada tem 2 gols em cá, e abai penalti, e denan Real Madrid sabe de gana e penalti. Vamos começar, mas nem me bisa de começamento que o Wega não perta assim aí, tava um tremendo Wega show não, Wega caminho com a mira bala tava de links para rechts, den diepte wanneer na bisa den largura de vel e ranchura de vel, e bala tá word parti, mas já bome tanto de links, tanto de rechts, botar aí com Atlético, da dado momento também está sali com esse conto não, botar aí Vinícius a falha penalti, tira hopi malu mês que mende e nana hora que ela tira fome de agora que Real Madrid também aí tem problema, porque se Atlético, você tira na bisa logo que o não hasi outro tá assim e hora me verwacht provérbio caminha com Atlético Madrid lo assim, pero lástima não associo de então botar aí wega queda 1-0 para Real Madrid, mas durante 2 jogos costa vira 2-2, então nambo mês de tira penalti e nanang talvez não te chame fase que knockout fase de knockout, que mendem 50 empatando e nada, mês tem cuta sigue e cuta vai cas. Atlético Madrid está na casa cava que mendi intimiste vai casa lá que da casa. Oh não, Boris. Lá que da casa. Anyhow, Real Madrid cita sigue, ok? Ela sigue a base de penalti 4-2 na totalidade 4-2. Que mende mané me bisa a trobe obi bia ti obi yene da bisami rei bosa bodota duna lá no bisa resultado de deporte só pero bota explica também bota educar e jonan e coisa também baby então me gusta mas e me tá a boa reação de je talvez se me queiras obi yene passou e coca passa com do e tá cosco me não ayegi mire me que essa dentur me ainda como mira futebol e arruma futebol e assim futebol já cerca dus me não a mire então esse aí agora aqui está coisa mas já ferfelo para sobrar dor de Atlético Madrid onde para malo ela se passou botou clac com oracula Z af riba supia rubes e tá slip tiki vai ne bala e ore direito a dale que mendi ela touch supia rubes dus esse significa 2 toque dor de mes persona com o gol com a bala a resultado den gol pero var a quite a anule essa é a buta com de mês Atlético Madrid aí boy pressão com o mister a hinca então esse é a buta de momento não é gando 20 minutos acaba para o mentira penalti e coisa então coisa hopi duro passou agora bom aqui nada duro nada treino hopi pero
não tá queda render, mano. Expirei, na dado momento, e por aguanta, mas pero tem caminho com esta bisa, me tá lá los. Como né? Keeper não tá, me tá tremendo, contrato tremendo, que mendi esse também, vou te entender conta com ele. Dispensa, não? Botahaya, e wega nang tabay sigi e orei. Dia 8 de abril, nós vega nang ta continua caminho com botin Arsenal tabay topa Real Madrid. Também tá Arsenal la binta si bom trabalho chonang caminho com ela é par de time um tiki swak. Swak, menos duro. So swak me gusta bisas menos duro. Caminho com a sacana war, bote vai wak, e tim vai topa Real Madrid. Ato aqui se gana, bobo bisa com eta riba bom nível, mas com que mire e inglês na nota swak. Bota haya depois dia e mês para 3 horas da tarde, Bayern München, Inter Milan. Me também bisa depois, só me tenho que vai com a plataforma de ronda de 36, ronda de 16, botando na tour riba auto, que percentagem de equipe na que quase não lo tabai gana, então esse aí significa ainda não tem 8 de abril, ainda não tem basta de ainda para nós sinta assim berekening não aí, so tá formula tinko, você tem que hinka na denge, então ore você bereken quanto por cento cada equipe tem para ganhar. Nós aí 9 de abril, botaya Barcelona contra Borussia Dortmund. Esse aí também vira wega tremendo. Dortmund também está bem bom. Que mendi Barcelona está em sua grande forma. Lá nós vamos ver aqui passa. Seguinte wega está Paris Saint-Germain Aston Villa. Que mendi esse aí está 9 de abril. Depois botar dia 5 de abril. E retornando a tomar lugar, Aston Villa Paris, Borussia Barcelona e já razão 16 de abril, botanha Inter Milan, Bayern München e Real Madrid, Arsenal. Desse nós bem back riba G, para sobrar, ainda tem tempo para nós começar a ver e sinta estudar o time não super bom para nós dar uma cijfer não hope cerca é verdade. Pero é verdade mesmo, depois wega, povo bisa é verdade. Pero para mim, vou pronosticar, vou sacar cifras com percentagem, etc. Esse é um coisa leuk passa. Quando tu entra depois a ciele, lo tá great, então vou mira que tá passa. Awe. Dia 3 de março aqui, disse que rato botanha Europa League. Ai. Botem Atlético Bilbao tá enfrentar Roma. Roma está dilante com o score de 2-1. Awe com Atlético Bilbao, que passa é Mester gana 2-0. Mester tem diferença de gol de 2. Que mendi, Messi tem gol, Messi tem 2 gols de diferença para Atlético Bilbao. Qualquer empate, Roma está passa. E se Atlético Bilbao Atlético Bilbao gana nada, e ora score vira 2-2, não tem que vai verlenging, depois verlenging, penalti. Não sei o que vetari não, 1h45 aqui, não sei o que vai começar, diz que vira acaba para nós vai. Jainang, nós temos Lazio, Vitória, PLZEN. Esse aí, Lazio está dilante de score 2-1, que mende Edenang também Vitória, PLZN, Mester Gana, com score de diferença de 2 gols,
of se não, bota raia, não por força penalty. Bota raia Olympiacos contra FK Bode Glimt. Esse aí, FK Bode Glimt riba den score 3-0. Mas dois equipes aqui, minota tem FK Bode Glimt Machá, pero não habilita um bom trabalho na classificar até agora que equipe mané Olympiacos, então equipe que está dentro Europa League, esse tempo de tá tem Champions League, tá tem Europa Cup 1, Europa Cup 2, Europa Cup 3, então não tá dentro de equipe na sempre botanha equipe que dus agora que lá bini a trobe dentro Europa League está tras lomba contra muralha eta awe contra FK Bode Glimt eta 3 panada para trás que mendi et minste cinco 3 golpe empatar e busca 4 para vai seguir Baker. Nós tem Lyon FCSB aqui na tá Lyon tá arriba de score com score de 3-1. Que mende FC SB, mas te tra hopi duro com o que passa. Ai, Manchester United, Real Sociedad. 1-1 escortar. Que mende awe qualquer vitória para dinang, máquina com panada, 2 panada, 3-1, mas qualquer dinang que logra gana awe eta passa e se eu queda 0-0 den verlengen 0-0 a 1 botar hanha com etinco by penalty. Botin Rangers Fenerbahçe. Rangers Fenerbahçe tá agora aqui Rangers tá dilante 3-1. Que mende Fenerbahçe também mestem com 2 gols mínimo e verschil de 3 com o que passa. Então, botem Tottenham Hotspurs contra AZ Alkmaar, que mende enanan AZ dilante 1-0. Que mende a chance grande com AZ lo vai do na Tottenham do los de cabeça pessoa Tottenham tá na casa e hope bia hora que a equipe tá na casa e também hope bala prome eta para trás e de dois tá na casa que mende eta toma hope risco para aanvallend voetbal, waarbij een goal was. En dan não tem classe de motivo para defender e ore de meeste wegen proberen leuk caminda com AZ por hanha caminda com por counter of com por você hope seita ponto na mamion defender counter com por manter e então, a minha espera com essa equipe holandesa é possível para sobra Congo Bomire, Holanda tá de nós. Então, tinha nossa rábia que com aí, pero Congo Bomire, Holanda tá de nós, Shonan. Me não avisa só tinha avisar, bom para Benadi, Ajax foi o dia, verdade? Me ora com Lute Bell, me tava que bairro Ajax, pero Lute Bell trova nos Boris vai correr comigo e ora nós não for seguir. Ora. Ok, bom, lá nós vamos lá. Eintracht Frankfurt contra Ajax. Vamos até na última. Eintracht Frankfurt está na casa e está ganhando em série 2-1. Isso aí significa que a Ajax mester ganha 2-0, essa diferença de 2 gols. Então, é hora para passar of botar aí com nega tem nada vai ter final é hora penalti também conta. Então, isso não bisabo que a equipe na holandês tem mais problema de tiramento penalti. Se ele logra vai penalti, me tá dona Eintracht Frankfurt e Edge.
Passou, mida Ajax, pero me sita Franco também, que tour é parte não de história e de cifras, bom me se tem conta com ne. Então, tá pensei, me espera awe, 1h45 que 4-2, Ajax dona bom papel awe e laga Eintracht Frankfurt bini e purba counter não e agora bom Ajax tem treinador italiano agora aqui e me reparar que ela hinca e parte e acaba tiki den Ajax ela quita de tradição de Ajax aanvallend voetbal. Agora que está jogando futebol, resultado futebol. De hora está barroso, pero resultado. Amanhã que eu que eu ainda punta que futebol mais bonito. Punta nada bisa, mas ali campeão, of Magana, of Makiko, que mende, coisa não está vago. Não futebol mais bonita. Ajax, tem equipe que tem futebol bonita. Den história, como mira bom, duas equipes tá se coi no mundo, tá Ajax com Barcelona. Tu sobra tá wega na hope defensivo. Ti ora Bayern München também tá alemão, inglês tá com passe largo, que mendi cada dos países anti nang style de bala e não defendeu o Ajax, o Bia tem 3 defensas só, de hora até essa 2 defensas, não tá subir o riba meio campo, então esse aí tá assim, é futebol aantrekkelijk, sempre não que botabo de pressão, caminho não tá riba bom mittarveld, que mendi de contracante e esse aí tá bota com sempre não é futebol bonito e pero não sem resultado. Agora que eu tenho coach italiano, caminha com a maneira que se tá pensa riba, hey, nós não põe uma bonita, nós temos uma riba resultado. Esse aí, quando visa futebol e resultado, não fica gana, dus me tem que BCC. Então, dus ora amanhã que muito bem, riba e escornam e quem passa, quem lá que passa, então para nós Kiko tap com e vai seguir para den april e wega não seguir mover. Me quero papia rato awe riba lá me busquei riba é parte de ayer me estava tendo Rilof, bondscoach de Bonaire, den nosso programa que caminha com a dona hope informação, tá tendo como é goza é como é a hope bom, caminho la bisa cos pora para, Kiko pora para, pero la sigue com su mucha nan cabin train for de januari, na vai ser o largo, que mende vai correr, e coisa tá tremendo, anche com é uma dona não pora uma hope de nos problemática, com nos tursa, com nos ting, para não wedstrijd ritme. Pero ja, met de keren, agora que não tem o wak também, ora que o curso começa amanhã, que Joske, amanhã me dá bem mais ribaje, ora que o curso começa amanhã, que Joske, que tá passa, que é uma dona, que não pode hunga, ou é preferir para não treinar só. Esse aí, ayer lá bisa, me tem que botar não operate ainda, para decisão caiu, já para não wak que não tem assim que é uma dona. Bonaire também com seleção hope lá no bisa com nota hope conheci para nós que tá neger tá de África não também na Casablanca tá estado de Marrocos que mende não vai ser que marocano não que mende e não tem vriendschappelijke wedstrijd wega amistoso então esse aí também com esta hope bom para Bonaire de com passou com boa bom El Salvador arriba ranking de FIFA mais arriba
ku neger anto neger tabini di 22 que mende Cuba wanta Salvador pa 2 pa 3 biami que essa biana empatar biana pera na Bonaire mi que essa 2 pa nada 2 pa 1 despena bole bai na bole pera com score chiquito ante se significa toch conosco arriba bom caminho tô mirando conosco vai wak e ranking de FIFA com o negro está muito mais bom com El Salvador que mende botanha com nós por batear com negro tessa para empatar ganhar mês então é hora botanha com eu está tomando lugar dia 25 de março nanta sali para Holanda segunda compreender dia 22 e de Holanda nanta vai Casablanca, nanta vai Marrocos e ora para nós me espera ora com o dia mais cerca nós aí tour e FFB nós está aí tour e website tour como se diz com nós por live stream lang para nós por mira e wega com nanta vai acoplar que mende a hora e temperatura enta caliente mas que bana mas enta frio tampouco que mende botar aí com também duche para uma bala que mende botar soda ou offline ou bisa bira ou caliente com tem botar afcooling então esse aí lota hope bom para nos seleção me tá bonito para aqui que te vai passa com nossa plataforma de Weganang Assina e vamos esperar que nós haja Weganang amistoso na Bonaire também, mas tem o senhor Valentim também, BCC, que não está bezig para Weganang, com a equipe não, para não bem Bonaire, caminha com nós por vai mirar nossa seleção na Bonaire mês, então constante desenvolvendo bom, maneira lirofa bisa, pero en intermedia, pero lo cual con etin esta lucha con ele. Dus ja, a meta querer que Bonaire tava dando bom resultado, começa bota bom boneriano, bota meseta tour com a seleção, gana, perde ou empatar, bota tinco queda com esse, não queda com ele, vou bisar nota, coi louco, que agora não é time, tem bisa, milhão em chama o mesmo boneriano, mas como né, se tem sentimento para Bonaire, nós com nossa dificuldade, pero nossa luta tem é valente, não. Dus is aqui também Erika pedimos com amplo ribaje, dus SIT, botanya neger ta queda dentro centro quase de África, mas de Nigéria, meio de diferente de isso não conheci para nós aqui, então botanya com, na me quer saber tem 29 ou 26 milhões de habitantes, vamos entender? Bota bem uma conta país com 25 ou milhões de gente. Então não dá para pedir 25 mil. Parceiro, mas tanto que nós, que mende, tá grande nós está e ora nós tem não com cubo mire, mira aqui, nome de Bonaire tá ressonar. Que mende botanha toda equipe loak então coisa me tem desejo para hora que Bonaire tão assim aqui tem ramo de deporte que tá porta futebol, vôlei, beisebol, softball, hardlopen hora que nós gente não tão que mira na plataforma by leu que mende chega caminha com botar a seleção não of equipe não europeu não bisa tem aqui maneira que scout não blaga não bem lá não trein lá não cresce não tem mais ter bem uma den lá no bis de top team não Ajax PSV aqui kunam pon uma den lá esse middle mode of su massa ball recht den ora nos wakke e plaatje die stand die
Eredivisie, wat er een linker rijtje, rechter rijtje, esse dan fica 9 banden, 9 autobanden. En to obibia rechter rijtje te is een middenmoot nang, is een osa nanta subi ba schomel, timbia nanta kore passa den linker rijtje, een rato bole bij. En jou, de equipe nai, dat super bom conosco uma dona ponga. Então, entrevistado, nós mirando já domingo na televisão. É live streaming, tá mirando tour weekend. Esse aí tá hope, great mês. Começar tem hope notícia ali para Facebook. Não sei nem nada lesa não também. Caminho com Diego Simone, tá hope rabiar com Real Madrid, sobra ela bisa diferente biago nanta horte cada vez, pero ya, esse aí ora com gente tá rabiar e tá expressar diferente pida coisa que mende ya, Bobo bisa também esse aí, uma BCF era com Liverpool número 1 den 36 rang, número 1 den Premier League, ganhando quase tudo suega na sola perda den Champions League contra PSV. A mim tem ainda me tá querendo com coisa regalar. Me tá querendo com regalo Van Dijk regalar PSV com Gapco. Hey, Gapco, sim, regalar na. Anyhow, ganha wege, bota by cas. Pero na by cas para medo de penalti, no? Não by cas para medo de wega, na tá bom. Paris Saint-Germain aonga. Wega de Liverpool, Paris Saint-Germain tá wega de mesma categoria com o Real Madrid, com o Atlético Madrid. Que mende esse aí também é coisa por aí para de banda não, pero já a toca é suerte com Liverpool a by cas anto verder nós não tem mais informação. Amanhã o José que me tem invitado, amanhã o José que me tem Lacey Pauleta. Quando você claro, só tão jovem, que está trabalhando mais bom mês com nós jovens, com nós muito não. Então esse nós está conversando amanhã com o José over de jovem não. Então, ok, nós quer assim até amanhã com o José Poder. Ai, Shonan, Jesus, sorry, 41. Quase 4-1 na aqui, que mende, tá hora de direito estoma, tá hora de botar espirnang den condição, para sobra na atraente, mas ainda temperatura sunanga traha, começa, é sunanga drumi, já, não tem hammer, of, não também que come, pero, lá não isa, te sunanga traha, tem que comer, então sunanga traha, tem que uma vamos estar seca o miras nanang boting comida dushi awe nantim pabo cabritos toba lomito de mushroom com sauce tem Omar warum pa mi ora mi sali aqui me tá passa tume mas agora me bastale trempang que mende a mim busquei me vai trabalho que mende lomito de mushroom com sauce branco me tá querer esse aí tá bom guarda para mim depois botem concombers to baixo não sope cabrito tur é comida na que vou pôr não com seja arroz moro batata fresco hassá batata fresco halá anto com suso ovo põe também ralar com o beira já dentro. Agora bom, ele mito com o mushroom está com
com e batata com spinaci dentro, man. Agora, não bisame lá cabe bia aqui Omar. Mira aqui, mandei para mim. Anyhow, com espinaci aí, só você mas tem pouco força, não? Como né? Anterior eu tenho que dar coisa para bom, a força, só eu vou comer espinaci aí, não? Vou dar a força, mas nem papai, man. Ora papai dá-lhe coisa, bruto tenho que ela leu. Você tu coisa dá para mas foi outro anto a botar meta ya hop força caminha com o dar burrico com scop baixa baixo não esse tá salada sorry batata halá com spinaci adem anto botin também ore verdura herbe e botin salada verde tur bopuhanha seca Miras, su número de telefone tá 780 2880. Que mande 780 2880. Shonan, tem aqui, tá tempo comer galinha, tempo comer piscar, pero o que comer galinha, não? Tem aqui, tá caminho para me citar. Esse aí para me citar, não. Punta Blanco Chicken Farm. Punta Blanco Chicken Farm, aí não winter oferecebo 3 galinhas para solamente $10. Hopi bom chonan, tem aqui, tá coisa, mas já 2 meses, bota saborear, hora que vou dar galinha de Punta Blanco Chicken Farm, galinha de wing, caminha com, bota já, vou botar dentro, pia, bota, assim, pecho, bota tra salada de galinha com hala com garganta com lomba, bota dal, bo sopi com mas lá que está bom, não? Sopi tá bom rumano. Como me sebo 3 galinhas não, bota $10 de man, bota diz chama wing na número de telefone 3675012. Ai. Ba mira outro coisa. Shonan, tempo e quaresma, a dala den, vou começar, web santo, biana santo, agora que nós com uma maneira que nós campa, tem hora centésima santo, nós campa, pero, vou ter problema, só vou prender televisão grande, flat screen kiko vou laptop, computer, esse tudo dentro de casa, vou ter medo para não vai chegar em casa baixi, pero não tem solução, solução tá com tem que acercar SSS Security, caminha com nanta soro para vigilar a casa, para nada não passa dentro caminho com Benito, Derek está nada, não vai roubar, nanta wak bo lugar, nanta buta bo lugar safety, tem daqui, nem música nanta laga drenta dentro casa, aí seita bom de não caminha com botar vai tranquilo, vai campa, ribo rus, atari ba corribindo na cachorro comida, começar a mãe, começar que hora bota duna não, para na hora procurar junto com SS Security. Tem aqui, miu na escola, problema com printing, problema com scripsi, problema com como se diz, plastificar book, etc. Chonan, tur, esse não. Ba pinta casa, porque assim é grande, porque assim é bonita. Não. Aí bota passa seca, Oberse Group. Aí não tá ajudado 100% rumang. Mira que Oberse chega, explica não problema, não tá haciele net pabo. Me container viruerca pega na China, container viruerca chega, passa Panamá Canal, até lá passa Panamá Canal, pega na Jamaica, Kingston, Jesus mas já problema mesmo. Bota diz chama Rocargo Services. Bota diz chama Rocargo Services. Mira aqui, aqui, nanta 13 coisas boneiro rápido pabo. Então, maneira boneiro su tráfico na bira drug tour dia, merdia tarde manhã, tem que botar cocobia, chega casa, telefone tá vai ring,
ding. Ai, alô, boa tarde, bom dia, moro, etc. Mira aqui está com o recargo services, senhora, meneer, juffrouw, etc. É container da Rio Waf. A tábua da cor para vai com o container. Bom contento. Esse é o cargo services da Sorupe. É gente tão tique sky. É gente tem tique putri. É gente a putri tique até tá morte, cara tá hincha. Ai não. Vamos ter beugel, vamos ter assim zenuw behandeling, vamos ter strete tique, vamos ter skure gente tique, botem praticamente limpia bol gente nang tour esse nang tá na Caribbean Dental Care. E nang botanya é serviço total chonanca. Caribbean Dental Care tá só para boca que dá net gente bota cana hariso. Testa gente tá se com maluco bota hari passou boca show bo gente na net caminha com bota capa direita na Caribbean Dental Care. Sempre me avisa, isso aqui nota notícia, mas a duche, pero nós mestre DJ. Tá coisa que nós não quer para passar, pero tá passa. Nós no mundo não pode evitar que tá dia tem que bailar nós. Então esse aí, tudo gente pode bisa mestre. Esse aqui tá mestre para tudo gente caminha que pode bailar nós. Lá que mundo que dia e que você tem que assistir não está difícil. Como já fácil mesmo, preparar. Você chega onderlinge hulp. Na onderlinge hulp, e nada, você drenta seguro, você paga tiki-tiki, então seguro que você queda sem caba. Maior, você drenta, mamilhão. Inta coi hopi $100, $20 pico para luna, $30 para luna, bota paga, depende da idade que você tem, bota repartir em 10, 20, ai, mira aqui, hora que você acaba pagar, bota free, e hora já, bom que vai, pero se você vai, bota claro, não tem quanto, até vai, até Yunnan, Caçá, Rumang, tio, tanta, mama, com problema que o boa tábua ter, então, bota busca modo de começar, olha, não muito duche, mira aqui, mira, botem que vai ter, então, mestre botava e bom não, que mende mestre sem, mestre tuco, well, onderlinge hulp, de soro pabo, para turcos, bij neti, direita, boa situação, bom mês, não era riba mama, tata, etc. Ai, esse aí tá onderlinge hulp. Porque mira chelo den aire. Porque mira chelo a noite então, clá. Tem que luna não sale, mas pero bo pode ser chelo clá rato. Bacasa 25 anos. Tanto anos caçar, 50 anos caçar, 60 anos caçar, botim 60 anos, vai 75, etc. Tem que mais fácil, vou tirar Viruac Show. Viruac Show caminha com o rei fireworks só para oferecer net na Bonaire. Tem que botar diz, chamarei na telefone 785-9360 e 795-0370, caminha com o palavra com ele. Corda bom chonang, bom mestre hasi e petição de permit para prometer que 6 semanas, entre 6 para 7 semanas, promete dia de atividade. Promete dia que tira, é 6 semanas minimal que por hasi esse. Que mende chonang, hasi uso DJ, rei fireworks et hasi chelo, clá, pabo. Jonante aqui, danke te manhanco, Josu poder. Experto nang di Optica Class por controlabo o e recomendabo e mio brel na midi. Brel di solo pa bisti riba brel di vista, lens di color na midi. Optica Class tem acordo com ZVK. Lugar de parquear, nota problema. Horário de serviço tá de jaluna pa jabierne di 8 horas pa 12 horas e de 2 horas pa 6 horas. Optica Class tá é único óptica que tá abrir riba de sabra, donando serviço de mitari 9 te mitari 1. Pa mais informação, llama 717-0455. Optica Class. We are more than a good update.
Peter's Restoration Bonera Supermarket. De Chaluna pa Jabiana nanta abri di 8h30 pa 7h da noite. Já sabe também Peter's está abri di 8h30 pa 5h da tarde. Se você comprar qualidade e também por maior, chama Ryan Miguel na 717-6446 e vou parar se vou bestelling, para se não vou chegar, vou pôr tumele e vai rapidamente de Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Bacon Bom 5. Chama Max na 772-48. Não pega quantidades, pero pega qualidade. Max Sumter, mas tushi kusuku. Chame na 772-48. Max Trapa Abu de Jaluna, para domingo. Poner Tires and Service Auto Parts Center BV de nosso amigo Gami. Porque comprar tire para correr a caia nandi Boneiro, para o auto luxuoso, para o pick-up, para o truck e heavy equipment, Bonera Tire Service Auto Parts Center BV está situado na Caia Corona. Se você ter também chup para o tire nang, chama Gami livremente na 520-4306. Ex-Fiesta Box situada na Caia Nikita 5D. Está oferecendo todo tipo de decoração para todo tipo de festa, nascimento de anha, mudança, recebimento, primeira comunhão e também casamento e roupas mais. Chama Reira Maria na 795-4954 ou passa personalmente. Nanta abrir de Jaluna para Jabierna de 8h30 até 5h da tarde. O Miras está vendendo por 17h30 pastéis e croquetes, também Johnny Cake, pão com tuna, pão com salada e carcó, pão com salada, de tudo o que cuboque. Corda bom, parte tarde nanti é galinha com batata, e pork chop com batata, e lomito com batata, e também é duche hambúrguer. Chama o Miras na 780-2880. O Marta aí com sorriso para servir, e também o Ellen, Lupita, Alan e Rashida. Ellen Ganspa, de nossa amiguita Stephanie Hagens, situada na Caia Governador Endebrot 66. Nanta ofereceu acrylic gel nails, piap, manicure, pedicure, massagem facial, hair treatment. Também pode chamar nang pabusita na 77-77-77 e também na celular 785-7777. Mac Enterprises, situada na Caia Monsieur Nieuwend, está oferecendo limpia beurput, porta-pot, plastic, VP trailers, generators, lights e towels. Nanta representante de Café Barista, chama livremente na 717-3845 ou 717-3848, também na celular 796-3845. Stone Crusher NV de nosso amigo Herbert de Jong, situado na Caia Indústria Zuid 6, está oferecendo para botar caso novo, santo e pedra, beton e também ready mix. Chama livremente 717-8728. Ackerman Auto Supplies kunang Hyundai, Mitsubishi também Ford. Mita recomendado para o modelo ng nova que acaba de chegar. No lubida, o Ford Rangers também tem e kaya domina. No papia mes ti e Ford Ranger Ron Boneiro. Po passa botamire net pick-up aqui Ranger. E Mitsubishi Eclipse ta onde auto ng mas elegante ora e passa riba carretera nandi Boneiro. No papia mes ti e Santa Fe. Ti Hyundai pa boqueta com fe. Elantra ta hopi model ting. E tukson novo riba mercado. Nanta masya gusta. No queda sin visita Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tem tur pieza para tur auto, spark plug, platina, condenser e punta de hasna. Pomester oil filter, full filter, water filter, air filter. Tura sa kinang, puta hayanang na Napa Auto Parts. Tem tire também na stock, nantim bateria, nanta traslang, hidráulico e nanta representante de tremendo zeta que chama Valvoline. Loteria Pavo Real caminha sempre vai botar ganador. Potem pensar de por suerte ave, mas a dia cruz tá bom. Me te recomendava ave Loteria Pavo Real. Posaco agora que vou por swipe também na tour cantor de Pavo Real. Tanto Rincón e Playa. 10 cantor de número Rons Boneiro. E que mesmo amabilidade, que é mesmo smack, que mesmo amor nanta tatabo. Suerte pa ave na número de Loterias Pavo Real. Pa popor tank tranquilo. Pump station Rincón, gasolina, gasoil, bota de gás chiquito. Tinzeta para motor, tanque, gasolina, como de gasoil. Chama na 717-6366.
patur heavy equipment aqui na Bonaire, vamos ter na Kiter, vamos ter de loader, vamos ter de bobcat, vamos ter de excavator, vamos ter de dump truck, tudo isso aqui na Kiter. Nantin porta e ventana de alumínio também den stock. De mais grande aqui na Bonaire. Porta e ventana de alumínio que te arrumam na Caia Corona pegar com Tungfang Store. Nanta guardabo. Vamos ter algo para bobistinete, me te recomendavo Tungfang Store. Vamos ter de perfume, Tungfang Store. Vamos ter de cospa assim para bocas bonita, Tungfang Store. Nantin jeans, nantin blusa, nantin machine de cose. Oh, macha hopi cosmes. Nanting na Tungfang Store. Cerca Lisa Bomesterta. Flamingo Party Rentals pabustul ng mesa, panha de mesa, tent, 7 days, tayo, pasteakrel, pa casa 2-3 bia, kosno abay bong. Botin pensa di casa atrobe, divorcio adala din. Boker invita gente nang bintuman nota di divorcio. Botin yu tabay hasinang primera Santa Comunión. Abo abira Abraham, ami abira Sara, patura sa kinang, llama libremente Roxanne, Shahaira y Germany. Flamingo Party Rentals. Criabon, patur comida pa bestia, cacho pushi, cabay, cabrito, carne, vaca, toro, e também natin comida pa gans, pato, pawis, tur na Criabon. No lubida, nanta queda caminda ya tobacco. Union Mini Market a receber fruta e verdura fresco ayer. Minha passa a tarde mira aqui, quantidade de fruta e verdura fresco acaba de chegar na Union Mini Market cerca Patrícia. Vamos ter de cru na caia emergenciana, que está servindo roupa bonita para pôr com fruta e verdura não fresco. Pateia, mango, melão, na a receber também anasa. E mandarina no papia mês, roupa duche sua. Union Mini Market. Vou chamar Patrícia na 717-2278. Bonera Grill de nosso amigo Mike. Bomesa, quer comer duche, quer comer sabroso, mira aqui. Pra cansa de comer pão de hora nan de tarde, quer comer bom lomito, bom porchop, me tá recomendado para cerca nosso amigo Mike. Mike tá tremendo dentro sua comida na, mas já duche mês, e tá cozinhando tudo o que bota desejar. Por passar livremente cerca Mike, e tá vendendo na den hora nan de tarde. Da caia Betico Cruz, e não botar a Mike o sugaroshi para trempang den hora nan de tarde. Clapa servivo, Mike. Saludo, papo. Pastiche, amor, pastiche. Turma inta bom trempang, dal bo desayuno inang, eta bom, hopi bom, eta come bom. De druk, ribo malicom, colo verde, ting e mio variação de pastiche. E Johnny Cake não consegue de preparar em momento em bom lante. Não tá ali, bra, bra, brum, brum, papi die. Bra, bra, brum, brum, gota glá. Pastiche cosnobi, Ting carne ham queijo. pastiche carco, pastiche pisca, Johnny Cake seafood, Johnny Cake carco, Johnny Cake roquas. Tá ali, bra, bra, brum, brum, papi die. Bra, bra, brum, brum, gota glá. Abri di già luna pa viernes, for di quarto passati 6 di mainta, te cu 10 di mainta. Cu tremendo pastiche nan, e Johnny Cake nan. I riba già sabra, abri for di mitari 8 di mainta. I riba tur già viernes, abri for di 6 di tarde, te 10 di noci. Cu gyros, shawarma e satè di shrimp. Numero di telefono 795-2899. Ya sa, da pastiche and more. Tá ali, bra, bra, brum, brum. Awe, mi também direito a me curar casa com diferente mata de verdura e também erva para me por cuidar da minha saúde. Na onde me põe a mata e verdura? Na Green Label, nanta queda na Caia Indústria 28. Nanta direito a curar, nanta decorar a casa, para dentro e para fogo, todo tipo de mata e também na flor. Nanta direito a curar casa aí que dá bonita. Green Label. Bigis dal Boss Smile. Pago safe sta importante. Chip of swipe tour montante. Chip of swipe Bigis dal Boss Smile. Está fácil, seguro e automático. Hora de pagar por swipe está safe e tá chepe. Caminda, no tenho de cash, o tenho chepe. Chip of swipe Bigis dal Boss Smile. Di MCB. Mi radio tá. Voz de Bonaire
Amitacinha, a botacinha e junto nos tacanabay dilante. No lo olvida con lo que vocinha. Nunca, nunca, otra poquita. No lo olvida con lo que vocinha. Nunca, nunca, otra poquita. Amitacinha, a botacinha e junto nos tacanabay dilante. Edição de Trans e Notícia para o dia 3 de março. Hoje no programa nós temos como invitado diretor de BIA, que é o nosso aeroporto internacional, e com ele nós também conversar sobre o desenvolvimento de BIA, que nós temos aqui portret com BIA está agora aqui, mas o mais importante está com BIA também está no futuro, dos aeroportos de nós, que o rol do aeroporto está no nosso desenvolvimento social e econômico, que está o challenge, o reto que a organização está tomando, diferentes temas nós tratamos com ele, e em hora nós estamos de há mais tanta informação possível. Nós levamos a conversação na holandês, como o papiamento está menos, dus para debatir o papiamento está vervelend, está compreender o papiamento sim, mas nós também assim no holandês para assim nós estamos para sacar mais informação possível. Bom, sim. Bom ministro que nós Marco, Marco não? Martin, sorry, Marco é chegando já. Bom ministro que nós. Boa tarde. Boa tarde. Dank je para a invitação. Oké, ja, dus we kijken al, dus je hebt wel wat papiamento in je, maar je moet nog een beetje opschonen. Mi tamester más practicar. Más practicar. Dus para debatir tem que vervelen hoor. Es más fácil para mí papia en holandés, pero mi está comprender. Moet comprender papiamento bom. Sí. Oké. BIA. Dat is de officiële naam voor onze airport. Vroeger een departement, nu een NV. Doet mee aan de private sector. Dus ook zich houden aan code governance. Absoluut. Met alles wat er omheen zit. Wat is jouw background? Dat jij directeur bent van een airport op Bonaire. Ja, goede vraag. Ik zit al heel lang in de luchtvaart. Ik heb heel lang bij Schiphol gewerkt, Schiphol Groep. En eigenlijk is elke airport hetzelfde. Ja. De een is wat groter, de ander is wat kleiner. Maar nee, daar heb ik 16 jaar gezeten. En op een gegeven moment dacht ik wilde eens wat anders. De vleugels uit. Ja, exact, als zo'n vliegtuig dat doet. En er was een sollicitatieprocedure voor directeur van Flamingo Airport. Want dat is eigenlijk een mooiere naam dan BIA. Ja, natuurlijk. Ja, dus wij noemen de organisatie BIA. Ja? En de plek, de airport zelf, is noemen we Flamingo Airport. Klopt. Ja. Dus op een gegeven moment heb je gesolliciteerd. En jij viel binnen de buit. In de prijzen. Jij nam de buit mee. Ja. Dus ik ben al bijna 3 jaar op het eiland. Dus eigenlijk had ik hier al veel eerder moeten zitten. Oké, maar waarom, dat is ook natuurlijk de tweede vraag die je zegt. Je hebt een beetje al vooruitgelopen. Waarom Bonaire, zo'n klein eiland, geen genoeg uitdagingen tussen haakjes? Nou, dat laatste is niet waar hoor. Okay. We hebben een hoop uitdagingen. Nou, ik vind het mooie van luchtvaart en luchthavens is dat het een grote maatschappelijke rol heeft. Hè. We zijn niet zomaar een bedrijf, we zijn belangrijk voor het eiland, voor de community. Voor de economie, maar ook de sociale kant. En dat is de beauty van luchtvaart, is dat je mensen verbindt en vervoert. En mensen willen toch zich verplaatsen om zaken te doen, maar ook om familie te bezoeken, vrienden te bezoeken. En dat maak je mogelijk met een luchthaven. Dus dat vind ik een prachtige uitdaging. Daarvoor kom ik mijn bed uit. En dat doen we hier op Bonaire met een hoop specifieke uitdagingen. Want je weet ook, het eiland groeit. Meer inwoners, meer toerisme. En het is de rol van BIA om dat te faciliteren. Wij trekken niet die groei, maar we moeten het wel een plekje geven. Mm-hmm. En wij hebben ook in onze missie staan, Flamingo Airport verbindt het eiland met de wereld. En dat doen we door te faciliteren. Natuurlijk veilig, hè, dat is absoluut randvoorwaarde 1. Maar we moeten ook zorgen voor voldoende ruimte en capaciteit. Voor voldoende kwaliteit. En om het eiland te verbinden heb je ook airlines nodig natuurlijk. Dus daar werken we ook actief aan met de partners op het eiland. En dat is wat mij trok. Oké, je komt aan en ik neem aan, voor jezelf maak je wat we noemen een soort nulmeting, wat je aantreft. Correct, ja. Je treft een vliegveld aan, inderdaad, midden in een groei van een eiland die groeit. Ja. Een airport op een plek
waar soms gezegd wordt niet de beste plek is. In die zin van met zijn veiligheid, omdat je het over veiligheid hebt. Heel dicht bevolkt omheen. Hoe moeten we dat zien? Ja, nou, ik vind het een prachtige luchthaven. Laten we daarmee beginnen. Het is echt een airport met een soul. Hè? Het is authentiek. En ik denk dat al onze gasten dat ook nog steeds hebben. Als je aankomt op Bonaire, dan voel je dat het speciaal is. En dat je echt op een speciale plek bent. Dus wij willen ook zo blijven. We willen niet een van de vele airports worden die doorsnee is met allemaal blinkende spiegels en gelikte shops. Nee, het moet een identiteit houden. Ja. Maar dat was het eerste wat ik zag en wat ik ook zelf als bezoeker ervaarde. Het is een prachtige airport. En ik zag dat het de basis op orde is. Hè? Dus we zijn een veilige airport en we zijn eigenlijk hartstikke goed in het runnen van de airport. En er zit ook een heel goed team wat dat kan. Maar wat ik ook zag is dat we natuurlijk aan de toekomst moeten denken. En we moeten ook in de toekomst die rol kunnen invullen dat we het eiland faciliteren. En daar heb je onder andere ruimte voor nodig. En ook af en toe wat vernieuwing. Dus we zijn met een hele hoop plannen aan de slag gegaan. En we zitten eigenlijk nu al vol in meerdere verbouwingen om de airport beter en groter te maken. Nou, daar moet ik meteen op invallen. Er is dus geen sprake dat de airport verschoven gaat worden, zeg maar, in de oostelijke richting. Ja. Is het nu in deze fase meer verbouwen, optimaliseren van wat we hebben en daarna praten over, zeg maar, nieuwbouw? Ja, dat is een goede vraag. Je vroeg al naar de plek, inderdaad. In het verleden zijn er heel veel plannen gemaakt. En wat ik, maar ook mijn voorganger, wat wij gedaan hebben, is al die plannen bij elkaar brengen en nog één keer goed daardoorheen gaan. Kijken, wat komt er eigenlijk op ons af? Hè? Hoeveel vliegtuigen verwachten we? Hoeveel passagiers verwachten we? En op basis daarvan hebben we een voorkeursplan gemaakt. En we hebben een richting gekozen. En we hebben daar eigenlijk al 2 jaar geleden gekozen om niet de airport te gaan verplaatsen naar bijvoorbeeld het terrein van de brandweer en de toren. Maar we denken dat we een hele mooie airport kunnen maken die past bij het eiland op de plek waar we nu zijn. En dan moet je eigenlijk 2 dingen doen. Dan moet je de bestaande airport verbeteren en je moet hem uitbreiden. En aan beide dingen werken we. Nou, dat laatste, verbeteren komen zo op terug. Uitbreiden, er staat iets in de weg. Jullie hebben een heel gebouw voor jullie. Wat staat er in de weg? Dat moest niet. Ik mag maar geen propaganda maken, maar het gaat ook om dit af te kraken. Maar daar staat een gebouw dat niet van de airport is. Klopt. Dat is wel destijds via, zeg maar, van het stukje airportterrein afgenomen, de zaakjes. Ja. En wat doe je daarmee? Nou, formeel het staat op de grond van BIA, maar het gebouw is van de meneer die u net noemt. Privaat, ja. Het gebouw staat wel op een gedeelte wat door de wet is bepaald als luchthaventerrein. Precies. Dus daar gelden af en toe wat speciale regels en voorwaarden. Ik ben niet meer bezig met het verleden. Nee, dat snap ik. Maar ik vind wel, iedereen op het luchthaventerrein moet zich aan de regels houden. En we moeten ook zorgen voor een eerlijk speelveld. En daar zijn we wel mee bezig. Oké, dus dat wordt wel in de gaten gehouden. Zie. Oké. Maar buiten dat om, waar moet ik dan denken aan ruimte voor uitbreiden? Naar de westkant, waar moet ik aan denken? Basically hebben we 2 uitdagingen. We zien natuurlijk allemaal dat er steeds meer vliegtuigen komen, steeds meer passagiers komen. En vaak praat je over een airport in jaaraantallen. Hè? Ja, precies. Zoveel miljoen passagiers of zoveel duizend vluchten. Maar voor een airport is het eigenlijk veel belangrijker hoeveel komen er tegelijk. En ik denk dat de meeste luisteraars ook wel weten, vooral 's avonds met de Nederlandse vluchten, maar ook zaterdagmiddag met de Amerikaanse vluchten is het erg druk. Ja, klopt. En zitten we eigenlijk vol op dat moment. En dan wordt de kwaliteit ook wat minder, omdat het echt druk begint te worden. Dus daarom moet je uitbreiden. En dan moeten we op 2 vlakken uitbreiden. We hebben eigenlijk meer vliegtuigparkeerplaatsen nodig. En die moeten ook ver genoeg van de baan vandaan liggen. Want op sommige van de huidige vliegtuigparkeerplaatsen mag je geen grote toestellen zetten.
Want dan sta je te dicht bij de baan. Oké. Dus dat is een safety Een risico. veiligheidsaspect, ja. Dus we hebben uiteindelijk iets meer vliegtuigparkeerplaatsen nodig. En moet ik dan denken, uitbreiden naar het oosten, waar het nu KLM en TUI... Exact. In die richting, dus richting Toren. Ja, Daar maar moeten dan heb meer je plaatsen. nog heel veel ruimte hoor. Dus Ik zag dat er veel ruimte. aan dat bestaande platform zou je nog 1 of 2 parkeerplaatsen kunnen vastplakken. Oké. Ja. En het tweede wat je moet doen is de terminal zelf. Het is vooral heel druk in wat wij de vertrekhal noemen, bij de gates. Als de mensen dus zitten te wachten om te boorden. Dus daar wil je eigenlijk meer ruimte creëren voor wachtruimte, maar ook misschien winkels of horeca. Zodat het ook een aangenaam verblijf wordt. Gezellig, ja. Daar hebben we overigens ook al wel wat aan gedaan. Want we hebben een paar jaar geleden een prachtig terras geopend. Klopt, ja. En dat is niet alleen maar voor de lol. Dat is ook gewoon echt wachtruimte. Hè. Daar hebben we 100 stoelen. Dus dat is een aanzienlijke uitbreiding van de wachtruimte. Wat we momenteel aan het doen zijn... ik weet niet of je het in het nieuws gezien hebt... maar we hebben deze week een contract getekend... voor nieuwe security equipment. Mm-hmm. Ja, dat zag ik, ja. En dat is niet alleen gunstig voor het security niveau... maar het is ook goedgekeurd door de Amerikaanse autoriteiten. En dat betekent dat we voor de Amerikaanse vluchten... binnenkort, als dat geleverd is... niet meer extra checks bij de gate hoeven te doen. En dat levert weer ruimte op. Want dat neemt nu een hele hoop plaats in beslag... en het is niet zo leuk voor de passagiers. Dus op het moment dat we die security equipment vernieuwd hebben... kunnen we ook meer wachtruimte bij de gate aanbieden. Dus nu heb je 2 keer controle bij die baan... waar ik dus mijn spullen moet neerleggen. Een checkpoint. Dat is een checkpoint. En bij het uittreden van de vertrekhal... waar die dames staan... 3, dacht ik. De gate 3 is het toch ongeveer, hè? Of 1 of 2, weet ik. Maar goed, de oostkant... daar is ook een checkpoint. Is dat een checkpoint? Dat is voor Amerikaanse vluchten zo. Dus als je vanaf Bonaire naar Amerika wil vliegen... moet je inderdaad bij de gate, bij de uitgang... waar je normaal naar buiten loopt... vindt nog een extra check plaats. Oké. En dat is niet voor iedereen. Dat doen ze een beetje random. Ja. Maar dat is een voorschrift vanuit Amerika. En dat kunnen we nu oplossen door ons eigen checkpoint te upgraden. Oké, en dan hoef je die bij die gate niet meer te doen? Exact. En waar breid je dan ook uit naar de oostelijke kant dan met de zaal? Nou, ik noemde net 2 korte termijn acties. Ja. Hè, een terras en een verbetering van de checkpoint. Okay. Uiteindelijk moeten we ook de terminal gaan uitbreiden. Okay. En dat ligt nog op de tekentafel. Okay. Dat moeten we nog verder uitwerken. Maar de ruimte, de richting is wel duidelijk. We gaan eigenlijk de kant opbouwen van dat platform... waar die grote toestellen uit Nederland vaak staan. Dus dat betekent, als ik dus afscheid neem van Bonaire... ga ik met een rustig, mooi gevoel... omdat de vertrekhal mooier is. Dat is absoluut dat is het grote doel natuurlijk. Nou draaien we het om. Jullie zijn het gezicht van Bonaire bij de aankomst. Dat is niet zo leuk. Correct hoor. We realiseren ons dat wel. We zijn de toegangspoort, maar ook het laatste punt... wat bezoekers en inwoners van Bonaire meekrijgen. Ja. Dus we voelen het ook echt wel een verantwoordelijkheid... om dat zo goed en mooi mogelijk te maken. Dus daar zijn ook plannen voor? Voor de aankomst vroeg je. Ja, we hebben ook daar weer korte termijn acties en lange termijn acties. We hebben 1,5 jaar geleden een nieuwe bagageband geplaatst. Die is groter. Het is wel zo dat die technisch niet helemaal voldoet. Dus we zijn met de leverancier in gesprek geweest... en die gaat binnenkort een nieuwe band plaatsen. Dus we krijgen een correcte, goede band. Maar het voordeel van die band is dat die groter is. En dan kan je ook sneller de passagiers hun koffers geven. Dus daarmee hebben we het proces versneld. En tegelijkertijd hebben we de aankomst half vergroot. Dat hebben een hoop mensen niet helemaal gemerkt. Maar die muur waar achter de douane zit... die hebben we een aantal meters verschoven. Daardoor hebben we meer ruimte gecreëerd. Dus dat zijn korte termijn acties. Er komt overigens ook nog een veel gestelde vraag... is natuurlijk, komt er ook nog een ventilator? Ja, precies. Die komt er. En toilet? Ja, die gaan we ook nog opknappen. Maar daar is weer een aantal andere verbouwingen eerst voor nodig. Maar die staat ook op de planning. Een nieuw, mooi, modern toilet. Ja. Ik zeg ook soms met mijn persoonlijke ervaringen... Tuurlijk. Dus ik gooi het is niet altijd om mij te pleasen... maar ik wil het toch wel even verwoorden. Als je aankomt met een vliegtuig, ik ben een lokale... heb ik geen voorrang. In die zin, ik moet ook door die meisjes heen met ID. Ik moet ook weer achter die rij gaan staan van de immigratie. Is daar niet iets aan te doen? Eigenlijk kom je 4
punten tegen als je aankomt. En ik wil mezelf niet aan de kant zetten, maar geen van de 4 punten is eigenlijk van BIA. Oh, dat is goed dat je het zegt. Ja, maar we proberen het wel te faciliteren natuurlijk. Maar je komt eerst de visitor tax tegen. Ja. En daar worden binnenkort door OLB moderne poortjes gemaakt, zodat je aparte rijen en lanes krijgt. Zodat je ook als met cedula's links van de rij er langs kan. Ja? Dus daar komt een verbetering aan, maar die wordt door OLB neergezet. Tweede punt is de grens. Je komt de Koninklijke Marechaussee tegen, die checkt de paspoorten. Ja. Daar hebben we 4 counters. Daar zitten, als het druk is, zitten daar ook 4 mensen paspoorten te controleren. En dat gaat best redelijk. We hebben daar goede afspraken mee. Als het nou nog veel drukker gaat worden, zal je dat ook moeten uitbreiden, omdat er dan meer mensen tegelijk door de grens kunnen. Ja, en dan punt 3 is de bagageband. Wacht even, bij het Marechaussee uitbreiden heb ik geen moeite mee. Maar ik vraag nog even, is er geen voorkeursbehandeling voor de residenten? Ja. In Amerika is het locals hier en dan... Correct, ja. Is daar door BIA iets aan te doen of moet de Marechaussee dat doen? Dat moeten we echt aan de Marechaussee vragen. En ik denk dat het in de huidige setting moeilijk is, maar we denken daar wel over na om in gesprek te gaan met de Marechaussee, om dat in de toekomst misschien te doen. Ja, oké. Het is een beetje onzinnig dat ik op een vliegtuig... Ja, oké, maar goed, laten we het even zeggen. En dan de 4e point is bagage. Het 3e punt is bagage. Die krijg je van je eigen airline terug. En dat zijn vaak, dat noemen we afhandelbedrijven, groundhandlers, die doen dat. We hebben 3 groundhandlers op Bonaire, op de airport. En die hebben een contract met de airline en die zorgen ervoor dat jouw bagage op de band komt. Dan hebben jullie niets mee te maken? Dan alleen maar faciliteren door de ruimte aan te bieden? Exact, wij zorgen dat er een band is. Ja. En de ruimte om in te komen? Ja, maar het is natuurlijk een teamwork. Natuurlijk, snap ik. We hebben heel vaak overleg met elkaar. En meestal gaat het, vind ik, maar dat is ook weer een persoonlijke mening, verrassend snel op Bonaire. Ik heb ook wel eens gehoord dat iemand wat langer heeft staan wachten. Ja, dat is op elke airport hetzelfde. Dat is, af en toe heb je geluk, af en toe heb je pech. Wat van BIA wel is, in die ruimte is er geen ventilator. Ja. Dat komt nog? Die komt eraan, dit jaar nog. Oké. Dat was de 3e. En de 4e moet ik nou tussen de douane heen. Correct, dat is weer een overheidsdienst. De douane, die kijkt wat er het land inkomt qua goederen. En soms mag je doorlopen, soms word je gecheckt. Klopt. En daarna sta je buiten. Oké. En bij die checkpoint van de douane is daar niets te verbeteren? Is dat wat er nu is, naar jouw smaak? We gaan hem wel uiteindelijk nog verder verbouwen. We hebben een serie verbouwingen in de planning, waardoor we uiteindelijk ruimte creëren in de aankomsthal. Dus we gaan nog een keer de aankomsthal verder vergroten. Maar daarvoor moeten we eerst toiletten verplaatsen, restaurants verbouwen. En dan zullen we ook een nieuwe douanezone maken. Maar eigenlijk met het grootste doel is de arrival hall zelf groot te maken. Ja, oké. Nou ben ik dus buiten, ben ik de douane voorbij. En ik zag, toevallig vandaag, is er alweer een scheiding gemaakt. Wat vond je ervan? Ik weet niet, ik vond het opmerken waarvoor dient die scheiding. Ja, er stond eerst paaltjes met lintjes. Ja. En dat is natuurlijk bedoeld om een beetje te coördineren dat de passagiers niet dwars door elkaar heen lopen en ophalers, afhalers netjes even op een afstandje blijven, zodat de aankomende passagiers rustig door kunnen lopen. Ja. Okay. Maar we dachten, we gaan dat een facelift geven. We zetten daar een mooie nieuwe hekwerk neer met welkom, Momini, mooie foto's van Bonaire erop. En een belangrijke zuil, een paal met wayfinding. Hè? Dus waar is wat? Waar is de car rental? Waar is de tourist information? Waar is de ATM? Dat zijn dingen die aankomende passagiers meteen willen weten. Natuurlijk, dus dat maakt oké. Dan ga ik even terug naar voor die eerste punt. Ik ga het niet hebben over slurven, daar zijn we nog niet aan toe. Nee. Maar daar heb ik weer een persoonlijke ervaring mee gehad. Maar dat is niet BIA direct. Ik kom die trap af van zo'n grote vliegtuig. En ik ben niet de jongste meer. Oh. Dus ik loop moeilijk. Ja. Maar er is geen service om mij te helpen. In die zin, toen de tijd. Correct. Tweedens is, als het goed heet is, dan is het goed heet. En als het goed regent, dan regent het goed op Bonaire. Ja. Die trap heeft een soort afkapping. Ik dacht bij mezelf, het moet technisch toch gewoon mogelijk zijn dat je ook zo'n grondslurf maakt. Ja. Die dus uitrolt en dan intrekt. Weet je, zoals een harmonie-idee.
Om het toch geriefelijk te maken voor de aankomst van de mensen. Want het verlopen is mensen zeggen verlopen, dan lach ik ze uit. Want bij Schiphol loop je bijna Veel langer nog. 3 kilometer voordat je... Nou, ik heb 3 antwoorden voor je. Inderdaad, dat lopen dat past ook wel een beetje bij de sfeer en de identiteit van Bonaire. En verreweg, bijna alle passagiers vinden dat een heerlijk wandelingetje. Maar voor mensen die slecht te been zijn, kan het lastig zijn. Ja. Wat eigenlijk internationaal altijd de procedure is dat je als je ticket koopt, kan je aanvinken dat je assistance nodig hebt. Dat heb ik ook gedaan naar Amerika. Dat is stap 1. Als je dat doet, dan zorgt de airline ervoor dat je geholpen wordt in en uit het vliegtuig. Nou was dat op Bonaire in het verleden wel een probleem, want daar heb je speciale liften en voertuigen voor nodig. En dat lukte toen de tijd de groundhandlers niet om dat samen daarin te investeren. Dus wij hebben 2 jaar geleden vanuit BIA gezegd, dan kopen wij zo'n mooie ambu-lift, zo heet dat apparaat. En die is vorig jaar ook geleverd, of zelfs in 23 al. Ik moet even wennen aan het nieuwe jaar. Ja? En sinds die tijd hebben we een keurige faciliteit op Bonaire voor mensen die slecht te been zijn. Dat is lift? Ja. En je had ook een keer die zigzag? Ja, dat was uit een verder verleden. Ja. Dat was ook een poging om het inderdaad goed te faciliteren. Alleen waren daar technische en veiligheidsproblemen mee. En vooral de harde wind zorgde ervoor dat ze niet stabiel waren. Ja. Dus nu hebben we een goede oplossing. Nu hebben we het even over de veiligheid. Dan ga ik terug even bij het afzwaaien. Ja. Bij de hek. Sommige mensen zeggen van Bonaire denkt dat er nooit iets kan gebeuren op Bonaire. Maar het is verdomd onveilig dat mensen zo dicht staan bij een vliegtuig, bij het hek. Bij welk hek bedoel je? Langs de Kaya International? Langs de Kaya, ja. De stad bij de airport zelf, dat de mensen komen afzwaaien. Goed. Is daar voldoende veiligheid? Ja, maar kijk, daar zijn regels voor en wij moeten ons aan die regels houden. Dus BIA moet ervoor zorgen dat er geen onbevoegden op het terrein komen. Dat klopt. En er wordt ook toezicht gehouden vanuit Nederland of we dat goed doen. Dat is bijvoorbeeld ook de reden dat we daar geen auto's met voor- of achterkant tegen het hek aan mogen parkeren. Want dan is het makkelijk om er overheen te klimmen. Ze kunnen in de bak. Ja, dus dat is echt verboden. En dan krijgen wij ook problemen met onze toezichthouder. Maar het hek zelf voldoet. En we hebben daar camera's en we hebben daar patrouilles. Dus dat is, wij voldoen aan alle regels op dat gebied. Okay. Volgende veiligheidsaspect. De levering van brandstof. Ja. Er is ook een beetje gedoe over op deze dagen. Ja. Hoe veilig is wat we nu hebben? De faciliteiten op de airport, en dan bedoel ik de pier en de opslag worden ook, daar wordt ook toezicht op gehouden door de inspectie ILT heet dat, uit Nederland. Ja, die ken ik. En die zijn nu veilig. Wat er wel is geconstateerd is dat die veiligheidscertificaten een einddatum hebben. Dus dat loopt een keer af. Ja. En om veilig te blijven zul je dus iets moeten doen. En zij lappen, dus verbeteren of nieuwe tanks. Ja. Maar dat is weer geen BIA. Correct. De infrastructuur is van een overheidsdeelneming, OTB. En er is ook vanuit Nederland een nieuwe entiteit opgericht. Die heet BBT. Maar dat is allemaal niet BIA. En dan heb je ook nog een operator, die heet Cure Oil, die gebruikt die infrastructuur. Oké. Dus die moeten daarvoor. Maar wat ik bedoel te vragen aan jou is, als BIA ziet dat dat niet gebeurt, krijgen jullie dan op je donder, zeg maar, van de veiligheidsautoriteiten en Amerika en internationaal? Nee, wij krijgen niet op onze donder, maar we hebben wel een probleem. Dus wij hebben er natuurlijk belang bij dat het goed gaat. Ja, dat noem je leveringszekerheid. Hè? Dat er dus ook in de toekomst dat we kunnen rekenen dat er gewoon op een veilige manier kerosine op de airport is. Dus, maar daar moeten jullie wel een zegje in hebben. In die zin van, als jullie horen dat het niet goed gaat, gaan jullie wel aan de bel hangen. Maar het is dit moment is het goed. Nou, alleen we moeten met elkaar, en dan vooral de betrokkenen zelf, moeten wel over de toekomst na gaan denken. Oké. De ruimte op het veld, dan zeg ik ten westen, hè? Dus helemaal naar de west, naar de zee toe. Ja. Daar hebben we dus ook over gehoord dat een bepaald lokaal bedrijf, Falki neemt het, ik denk dat we de naam noemen, die wacht al lang op een
go om daar te opereren? Wat is het probleem in principe? Of überhaupt een probleem is, ik weet niet. Falky is een zeer gewaardeerde bewoner van de airport. Precies. Want ze zijn er al. En wat Falky geweldig doet is luchtvaart toegankelijk maken voor de hele community. Met open dagen, met scholieren. Mensen die willen leren over onderhoud of willen leren om te vliegen. Dus dat vinden we een geweldig partner eigenlijk. En ze zijn nu op de airport. En wat we graag met Falky willen doen is wat afspraken maken over de toekomst. En daar hebben we ook al het een en ander voor op papier staan. We willen gewoon die samenwerking even goed vastleggen. En dan willen we ze ook graag... Ze hebben nu al een stukje terrein. En daar willen ze graag wat aan verbeteren. En daar willen we ze ook bij helpen. Dus die afspraken komen er binnenkort aan. Dus dat gaat opgelost worden? Natuurlijk. Hebben jullie andere operators op het veld zitten? We hebben een aantal bedrijven op het terrein zitten. Er staat een grote hangar en die wordt gehuurd door een van de lokale airlines. Je kent hem waarschijnlijk wel, ZR, voormalig Easy Air. Ja. We hebben onderhoudspartijen op het terrein. We hebben de groundhandlers op het terrein zitten natuurlijk. Dus er is een hoop bedrijvigheid. Ja, dus er is oké. Dus dat is één. Is er nog sprake van dat die leverancier van kerosine onder de grond gaat? Naar het oostelijk gedeelte? Er zijn allerlei plannen. Maar dat is plan. Dat is even niet aan mij. Okay. We hebben nog een eikelpunt, of eikelpunt, ik weet niet hoe het heet. Dat is niet jouw zaak, maar je hebt er nu mee te maken. Ja, ik ben er toch. Is toen de tijd dus dat Nederland zeg maar, het gebeuren overnam, is een heel groot terrein afgesloten. Ja, tot helemaal in Terracora, waarbij bepaalde eigendomsgronden ook binnen het terrein zijn gelezen. Ik ken zelf eentje, ik ga geen namen noemen, dat is de bedoeling niet. Maar er zijn nog in ieder geval eentje die ik goed ken. Er is nog geen oplossing voor. Nee, correct. Er was dus toen terreinruil, of kopen, of betalen, of uitkopen. Ja. Hoe zit dat in elkaar? Ja, dat is een heleboel historie is dat. Ja. Rond 2010 is inderdaad het airportterrein vergroot. Ja. Dat is door een ministerie in Nederland besloten. Ja. Vervolgens is er een hek omheen gezet. De bestemming is gewijzigd rond die tijd. Dus er zijn een hoop wijzigingen geweest. En inderdaad, er zijn van oudsher een aantal percelen binnen dat hek die ook door oudere mensen die inmiddels overleden zijn die in dat perceel is dan in een nalatenschap, een erfenis terechtgekomen. Daar spelen heel veel personen een rol bij. Dat is best een ingewikkelde puzzel. Wij hebben in het verleden een aantal van die percelen kunnen aankopen, want dat is de netste oplossing eigenlijk. Precies. Het kan niet zo zijn dat er een particulier perceel binnen het hek van een airport ligt. Hè. Dus we moeten dit oplossen. En we zoeken ook echt naar een faire oplossing. Want al die jaren konden mensen ook niet bij hun perceel. Maar het is soms best lastig om uit te zoeken met wie moeten we daar eigenlijk over praten. Want er zijn heel veel mensen die zeggen dat ze erfgenaam zijn of dat ze die personen vertegenwoordigen. Dus we hebben daar veel correspondentie over. En we hebben ook onlangs nog weer eens een aanbieding gedaan aan een van de eigenaren of de erfgenamen. Maar niet altijd kom je er in één keer uit. Dus dat vraagt heel veel tijd. En dat is eigenlijk jammer, want het zou voor alle partijen beter zijn als we dit gewoon kunnen oplossen. Maar wat is jullie inzet? Uitkopen? Of is het ook nog steeds, maar dan komt de OLB weer bij terecht. Want als je met terreinruil gaat praten, kun je het ook niet doen, want je hebt geen terrein buiten het terrein. Nee, dan zou OLB kunnen helpen. Maar jullie inzet is gedirigeerd op uitkopen? We hebben alle opties verkend met de diverse partijen. Maar we zijn er nog niet met alle partijen uit. Oké. Daar zitten ook binnen natuurgrotten en weet ik allemaal van wat Bonaire eigen is. Ja. Hebben jullie daarover een soort beheersovereenkomst? Moeten jullie daarvoor waken? Nee, voor zorgen? We zijn wel eens in gesprek geweest met partijen die beheer hebben gedaan in het verleden. Het is ook wel weer een goede beheersmaatregel als iets binnen een hek van de airport zit. Hè. Dan kunnen er geen onbevoegden bij. Maar je zou sommige van die grotten misschien wel soms open willen stellen voor publiek. Dus daar willen we best over doorpraten. Het zit niet in een area waar we aan het bouwen zijn of waar we gaan bouwen. Dus het is in die zin niet in gevaar. Oké.
Laatste punt voor wat betreft, althans voorlopig, misschien moeten andere mensen komen, voor wat betreft de hele airport in de area. Schiphol is bekend dat de omwonenden in Almere en allemaal zeggen van luister, pas op met de vliegtuigen straks laten vliegen, je stoort met mijn ik noem het in groot woord hinderverordening. Ja. Bij ons draait kennelijk andersom. De airport is, men gaat gewoon bouwen. Aan de zuidkant worden er weer huizen en villa's en weet ik allemaal. Ook dure villa's gebouwd. Dat gevaar dat straks een eigenaar die een villa van 1 miljoen gebouwd heeft, zegt van ja, maar nu zit ik elke avond te horen dat een toei die opstijgt. Ja. Waar die waarschijnlijk zelf mee is aangekomen. Hè? Precies, dat ook nog. Nou, ik heb nog heel weinig klagende mensen op het eiland ontmoet. En je kan het natuurlijk ook wel weten als je een villa koopt. We hebben natuurlijk een stuk minder vluchten dan Schiphol. En het geluid zit toch ook vooral in het verlengde van de baan. Dat scheelt ook wel. Ja. Dus niet aan de zeekant? Nee, maar in het algemeen... we maken allemaal gebruik van de airport. En we voelen ook allemaal wel het belang van bereikbaarheid. Of we nou familie willen opzoeken op Curaçao, of het is economisch. Hè. Er komen misschien gasten van je hotel komen eraan. Ja, daardoor beleven we de airport toch wat anders dan in Nederland, denk ik. Prima, oké. Even nu naar de operationele kant. Bedrijf... Dat betekent, jullie moeten zorgen dat jullie winst maken. Of heel plat, jullie moeten zorgen dat jullie je eigen broek ophouden. Niet, dat is wat anders. Ja, correct ook. Hoe is dat in zijn praktijk? Eigenlijk... Positief? Het gaat steeds beter. In het verleden was het vaak zo dat er geen geld was om een verbetering te doen of om een uitbreiding te doen. We zijn nog steeds niet heel rijk of zo, maar we kunnen wel iets meer. En waar ik nu tegenaan loop is vooral dat we eigenlijk heel veel plannen hebben en ook af en toe wel budget hebben, maar dat we toch moeite hebben om alles uit te voeren. Omdat we best een klein clubje hebben. Dus we investeren eigenlijk ook heel veel in de organisatie nu, in de mensen. We geven onze mensen opleidingen, maar we zijn ook aan het uitbreiden. We hebben momenteel 6 vacatures openstaan. Dus als er nog security officers of technicians of project managers of inkopers rondlopen, meld je aan, want we zoeken echt mensen. Waar kunnen ze die vacaturelijsten zien? Op onze social media kanalen kan je de algemene info vinden. Ja? En als je doorklikt naar onze website, dan hebben we nog veel meer details. Oké. Ja. Dus dat brengt mij inderdaad op jullie personeelsbeleid. Er is dus een soort gevoel, perceptie, dat bij de top van de airport alleen maar niet-lokalen zitten. Ja, dat is me wel eens eerder gezegd. Ik weet niet of ik dat helemaal herken. Als ik in mijn managementteam om me heen kijk, dan zitten er heel veel Juditerra aan tafel. En bij gelijke geschiktheid geven we echt de voorkeur aan iemand met een band met het eiland, een Juditerra of een band met de regio. En dat is ook logisch, want we willen ook mensen die snappen hoe het hier werkt en die de ervaring hebben. Hoe je een bouwwerk neerzet of hoe je een operatie runt. Dus dat heeft echt. Dus het is niet zo dat er zeg maar cultuurbotsing is. Dat de mensen die lokaal zijn te vroeg of vertrekken, ontslag nemen of ontslagen worden. Nee. Dat beeld is niet correct. Dat beeld heb ik absoluut niet. Sterker nog, ik vind dat het elkaar wel versterkt. We hebben intern een prettige samenwerking. En we hebben zoveel mogelijk expertise binnengehaald. En waar mogelijk banden met het eiland. En dat doen we ook bij de uitbreidingen. Al die vacatures die ik net noem. Ik roep het niet voor niks hier. Kom naar ons toe. Vraag naar buiten. Wie is jullie toezichthouder? Wie houdt toezicht op jullie? Alleen Nederland, Bonaire, wie zijn? Ja, toezicht waarop? Hè? We zijn een overheidsdeelneming, een NV. Precies. Dus we hebben een raad van commissarissen. En die wordt aangesteld door de aandeelhouder. En de aandeelhouder is OLB. Ja. Maar toezicht op veiligheid of toezicht op security, dat komt weer uit Nederland. Het ministerie? Ja. Dat is ILT? ILT doet het voor safety. En we hebben ook een speciale brigade van de marechaussee. Die houdt toezicht op de beveiliging van de burgerluchtvaart. En daar vallen wij dus ook onder. Dat doen ze ook op Schiphol, hè, maar dat doen ze ook hier op Bonaire. Dus we hebben meerdere toezichthouders. En internationaal gezien?
Wij vallen onder de alle ICAO-regelgeving. Dat is eigenlijk wereldwijd de vliegregels. En daar zijn weer nationale regels van afgeleid. Dus op die manier is dat hele safety- en security systeem dat matcht helemaal. Mythe of realiteit? Is het de bedoeling dat de verkeersmensen in de nabije toekomst verdwijnen en dat gedeelte vanuit Curaçao? De luchtverkeersleiding wordt gedaan door de organisatie die heet DCANSP. Ja? Dat is dus de luchtverkeersleiding. Dat is dus niet BIA. Die organisatie zit op Curaçao en daar doen ze ook de luchtverkeersleiding voor het grotere gebied. En bij ons op Bonaire in de toren doen ze de lokale verkeersleiding. Daar zitten nu van 's ochtends vroeg tot 's avonds laat verkeersleiders. 's Nachts zitten ze er niet, maar zijn ze oproepbaar als wij een ambulancevlucht hebben bijvoorbeeld. En DCANSP is ook aangewezen door het ministerie uit Nederland om die luchtverkeersleiding te verzorgen. En natuurlijk, zoals elke organisatie, zijn ze bezig met vernieuwingen en modernisering. Wat je in meerdere plekken op de wereld ziet, is dat je ook camera's op een toren kan schroeven. En als je dan heel veel goede systemen daarbij doet, kan je ook op een afstandje verkeersleiding doen. Daar hebben ze nog niet over besloten, maar daar denken ze over na. We zijn regelmatig in gesprek met de luchtverkeersleiding, omdat wij natuurlijk willen zorgen dat Bonaire bereikbaar blijft. Het kan natuurlijk niet zo zijn dat we maatregelen nemen waardoor we opeens dicht moeten. Geïsoleerd lagen. Ja, exact. Dus daar bewaken we wel de belangen van Bonaire. Oké. Organisatorisch zitten op de airport, worden dingen uitgehuurd. Restaurants, horeca, ook autoverhuurbedrijven. Enzovoort. De taxis, die hebben dus wel wat. Ja, die hebben een eigen beleid of eigen moeilijkheden die ze tegenkomen. De vraag die ik wil stellen is dat de policy van de luchthaven om zich niet te bemoeien met dat soort businessen, dat het uitbesteed wordt? Nou, taxis is misschien een speciaal verhaal, maar in het algemeen winkels, car rentals, horeca. Ja. Daarvoor sluiten we altijd een contract af met zo'n exploitant. En de algemene regel is eigenlijk, kijk, je gaat niet zomaar je winkeltje openen op een luchthaven. Nee. Daar moet je toestemming voor hebben. Precies, ja. En wij verwachten ook daar een stukje van de opbrengst. Want wij doen heel veel moeite om al die passagiers te faciliteren. En dan willen we ook graag een beetje profiteren van de winkelopbrengsten. Want dan kunnen we de airport weer mooier maken. Ja, klopt. Dus dat soort contracten sluiten we dan af met winkeliers of met horeca mensen of met car rentals. En op die manier zorg je dat alle faciliteiten op een airport zijn. Okay. Maar het is natuurlijk niet de bedoeling dat je zonder die toestemming een handeltje gaat drijven op de parkeerplaats bijvoorbeeld. En hebben jullie limieten? Bijvoorbeeld, ik noem maar een dwarsstraatje, maar 6 car-rentals mogen zijn, maar niet 10? Ja, we hebben een tijdje geleden een marktonderzoekje gedaan. Wat is nou redelijk en waar is nou... we willen gewoon een gezonde marktwerking. En daar kwam inderdaad het getal van 6 uit. Oh, zo. Ja, dus op die manier kijken we waar is behoefte aan en dan vullen we die in. Parkeerruimte. Ja. Functioneert die goed? Wat vind jij? Ik zie als ik aanrijd, zie ik dus meer auto's langs het hek staan. Ja. Ik overdrijf een beetje. Meer auto's langs het hek staan dan binnen. Nou, het is vrij vol op de parkeerplaats, hoor. Ja. Zeker als er veel vluchten zijn, of veel vluchten tegelijk, dan begint het heel vol te lopen. Dus we hebben ook plannen om nog dit jaar de parking recht voor de terminal, P1, de short-term parking, om die uit te breiden. We zien nog ruimte in de weg die langs de parking loopt. Dus dan kunnen we daar 20 tot 25 plaatsen extra maken. En we kijken ook wie gebruiken die parking eigenlijk. Ik zie nog wel eens een enkele keer een car rental die geen toestemming heeft bijvoorbeeld. Okay. Nou, dat is niet de bedoeling. Die parkeerplaats is er voor mensen die de airport willen bezoeken. Ja. En niet om een handeltje te drijven. En we hebben natuurlijk ook nog de long-term parking. En als die short-term vol is, kan je gewoon doorrijden naar de long-term. Ja. Heb ik goed begrepen dat jullie de Kiss and Ride ook gaan aanpassen of aanpakken? Ja, dat heeft daarmee te maken. We hebben nu een Kiss and Ride strook recht voor de terminal.
Daar willen we dus de parkeerplaatsen eigenlijk uitbreiden. Dus om die ruimte te creëren hebben we de kiss-and-ride-strook verplaatst. Een stukje verderop, eigenlijk nog dichter bij de terminal. En die gaan we binnenkort in gebruik nemen. En dan kunnen we daarna de parking uitbreiden. Oké. Een heel verhaal hebben we dus proberen. Ik weet niet of ik wat overgeslagen heb. Of dat... Nou, ik heb je nog niet een antwoord gegeven op de schaduw die je wilde hebben. Ja. Want je zei een tijdje geleden, je stapt uit het vliegtuig en je moet dan een heel stuk over het platform lopen. Ja. Die harmonica ding dat ik zei. Ik denk niet dat het een harmonica hoeft te worden, maar we kunnen wel langs de rand een nette overkapping maken. En dat zit wel in onze lange termijn plannen. Dat is een beetje de zon aan bij regen. Of regen. Oké. Maar we gaan niet met bussen. Nee, snap ik. Dat gaan jullie niet doen. Nee, met bussen. Okay, nee. Voorlopig niet. Maar dat hoeft ook niet, het is niet zo ver. Nee. Vliegverkeer, het is behoorlijk toegenomen. Wat zijn de perspectieven voor de toekomst? Zijn er nieuwe maatschappijen in de pipeline? We kijken altijd heel goed waar het eiland behoefte aan heeft. En dat heeft soms met de bevolking en de inwoners te maken en soms met de economie. Dus we zetten al een paar jaar echt in op regionale bereikbaarheid. Hè? De inter-island connectivity. We hopen dat dat betaalbaar blijft. En je weet zelf ook, er zijn vaak niet eens tickets als je je familie wil bezoeken op Curaçao. Dus we hebben bijvoorbeeld laatst de airporttarieven voor die inter-island passagiers verlaagd. En niet alleen wij, maar ook Aruba en Curaçao. Ja. En we zien nu al dat de ticketprijzen ietsje gezakt zijn. Dus dat heeft echt effect. En we hopen ook dat we met de regionale airlines zoals Divi of Winair of ZR stap voor stap wat meer stoelen kunnen aanbieden. Zodat we de eilanden in ieder geval goed verbinden. En ik heb ook een klein nieuwtje. Ik ga je nog niet alles verklappen, maar er komt misschien een nieuwe airline bij die ook een ander eiland in de bredere regio gaat verbinden. Dus niet vanuit het vasteland Amerika af, maar in de regio. Oké. Daar zijn jullie mee bezig. Ja, dus dat is hopelijk dit jaar nog? Regionaal, ja. Okay. En we kijken natuurlijk wat wil het eilandbestuur, maar ook de hotelsector. Wat zegt het strategisch tourism plan? Hè, waar moeten we ons op focussen? En dat is al een paar jaar Noord-Amerika. Dat is eigenlijk de opdracht. Ja, want die spendeert. Correct. Ja. Nou, en dat is ook al redelijk gelukt. Hè. We hebben al 2 jaar nu WestJet uit Toronto vliegen. JetBlue is gestart. United. Nou, dan zie je ook, als je zo'n competitor als JetBlue naar Bonaire haalt, zie je ook een reactie bij de andere airlines. Dus American is veel betaalbaarder geworden en ook meer gaan vliegen. En ja, dat doe je eigenlijk faciliteren wij alleen maar. Maar wat je wel ziet is dat er nog steeds een hoop lege hotelkamers op het eiland waren. En die vul je nu op met de vliegtuigen. De vluchtschema's, daar heeft Bier iets mee te maken? Nou, wij kunnen natuurlijk operationele beperkingen aangeven. Hè. We hebben bijvoorbeeld tegen JetBlue gezegd van, nou, hartstikke leuk dat jullie op zaterdag willen komen, maar niet om 3 uur. Je moet ietsje eerder komen. En ik vergat nog 1 belangrijk speerpunt. Wat wij denken dat echt belangrijk is voor Bonaire is een verbinding met een grote airport waar je kan overstappen in Latijns-Amerika. Oh ja. Denk bijvoorbeeld aan Bogota of Panama. Ja. En dan kunnen we voor zaken, maar ook voor friends and family en voor toerisme kunnen we in één keer een heleboel bestemmingen aanbieden. Zijn jullie daarmee bezig? Ja. Met het oriënteren wat wel of niet kan? We hebben onlangs weer hele goede gesprekken met Avianca gevoerd en ook met Copa. En ze zijn geïnteresseerd. Ze zijn ook meer dan vorig jaar zijn ze nu op zoek naar nieuwe bestemmingen. Ze hadden problemen met hun vliegtuigen. Ze hebben Boeings en die werden wat later geleverd. Nu hebben ze, dus ze kunnen nieuwe bestemmingen openen. Dus ze zijn in gesprek. Maar we moeten het wel gebalanceerd houden. Ik denk dat we een aantal nieuwe routes nu gestart zijn. En we moeten ook zorgen dat dat een succes wordt. En je moet je bestaande partnerships ook borgen, hè? Cherish your darlings. Wat je nu hebt aan de zuidkant. En dat je het afzet tegen het aantal bezoekers. Die enorm gegroeid is. Ten opzichte van 2019 zelfs. Maar ook ten opzichte van wat ik in jouw jaarverslag heb gezien. Hoeveel ruimte is er nog? Op de airport bedoel je? Wat je nu hebt. Nou, er is eigenlijk heel veel ruimte. Als je maar op andere dagen natuurlijk. Als er één tegelijk komt. En verspreid over de week. Correct.
Dus dat is altijd een beetje passen en meten. Maar er zit natuurlijk wel ergens een einde aan. Wat kunnen we aan? En ik vind het onze rol om te zorgen dat we op tijd klaar zijn om te faciliteren. Oké. Kun je gewoon heel kort, want dat is heel technisch... wat de rol van de airport, wat is de toegevoegde waarde van de airport in de economie van Bonaire? Ja, nou, ik zie het breder als de economie. Het start bij de mensen. En wij verbinden het eiland met de regio, met de wereld. En je moet er niet aan denken dat dat allemaal niet mogelijk is. Hè? Dus het is voor iedereen hier op Bonaire is het toch wel een pijler om ergens te komen. En het is een economische pijler, maar niet op zichzelf. Ik zeg het al een paar keer, wij faciliteren eigenlijk de bredere economie. En dat is voor een groot deel toerisme natuurlijk. Oké, maar jullie hebben hoeveel mensen personeel werken? Nou, en ook de winkels, dat zijn allemaal indirecte dingen die de economie beïnvloeden. Correct. Ja, we hebben best wel wat mensen aan het werk op de airport. En niet alleen bij BIA, maar ook de groundhandlers, de overheidspartijen, de winkeliers. Precies, ja. Oké. We hebben dus nu de zaak opengegooid voor de inbellers. Yo dan besamos punto papiamento tranquilo. Así besamos preguntas, nós também com Martin te contestar. Muda na linha, papião. Een bonne tarde, meneer Maartens, goedemiddag. U spreekt met Samuel Girbus Roos, zoon van Matteo Ramon Roos. Nós temos explique para mim, não? Conosco terreno propriedade de Limba. Não de Limba, sorry, de aeroporto. Yeah. É coisa que mais de 2 anos, com carabina de nós, ok, põe turcos riba papel para nós. Então, que o papel não está queda, manda nós de caixa para muralha. Então, me quer para o ponto, menino Marta, senão, de com, que tem problema que não acontece, nós, é carta não, com nós a mandar. Ja. Okay. Me quer pedir para mim, explicar-me, de com, que está passando, para sobra. É sunco que mais está zona de Edison Serraus com a Muricaba. É que mais pero não escuta. De Mateus que mais é bota com cara vida, mano, para nós, é sair nos que. Oké, ja. Komt u bekend voor? Families Erwin Serraus, die hebben dus een terrein. Er is tussendoor gekomen een andere vertegenwoordiger. Kennelijk komen jullie nog niet uit. Nee. Waar zit het probleem? Nee, wij kennen elkaar. En, hoeft niet in details, maar waar zit het probleem? We moeten niet de zaak in detail hier bespreken. Nee. Wat ik belangrijk vind is dat we in gesprek blijven en zoeken naar een oplossing. En wij willen echt een oplossing bereiken. Alleen, we hebben elkaar nog niet kunnen vinden. En wat het extra ingewikkeld maakt, is dat we met heel veel mensen moeten praten over dit ene perceel. Oké, dus men praat niet met één mond, nog steeds? Ja, en daarnaast zijn de verwachtingen misschien anders. Van anders, dus, binnen zelf, oké. Maar ik ga ook binnenkort weer opnieuw contact zoeken met iedereen. Dat is belangrijk. Ja. Want hier praten heeft geen zin. Ik bedoel, dus ga jij dus dat zeggen, dat als je hier weg bent, niet morgen, maar dat je zo gauw mogelijk de mensen opvraagt om te komen praten. We gaan weer verder praten. We blijven zoeken naar een oplossing. En ik vind het ook echt vervelend voor iedereen dat het zo lang heeft moeten duren. Ja. En we moeten een eerlijke oplossing zien te vinden voor iedereen. Oké. Meneer Maarten, também tem nós também discutir em detalhes na rádio. Olha, bij Bergtrabalho, e também assim mais é possível trazer partido dan Berg junto para buscar solução. Discutir, buscar problema de família aqui na rádio, nota é lugar apropriado. Oyente, bota na linha. Noite, boa tarde. Boa tarde. Escuchando o programa, não? Tá bom, é por um hope plan, pero coisa que a mim observar, que maioria aeroporto, ou que o base avião promete que passa imigração, na de toilet que é visitante, por visitar promete que passa imigração, porque tem a barra que vai toilet. Pero quando passa imigração, promete que vai toilet, anda de 2 toilets tem na, mientras tanto na track tem set de toilet aí na que men na boa se usa dizer. E que tem que é de tratando de plan para toilet voor de immigratie langs daar. En dat kapitaal. Je hebt het gevolgd. Een paar details mis ik. Toiletfaciliteiten voor de immigratie. Die hoor ik, ja. We werken nu aan een ontwerp om
In die route? Ja, hoe zeg ik dat? Je hebt daar een tuin eigenlijk. Ja, precies. Nou, we willen die tuin graag wel behouden, maar we gaan een deel van die tuin gaan we een gebouw neerzetten. Eigenlijk een uitbreiding van de terminal. Onder andere voor de visitor tax faciliteiten zelf. Ja? Maar ook inderdaad voor een veelgevraagd toilet. Voor dames en heren. Ja, met uiteraard. Ja, want dat is niet gender. Nee, ja. Oké, dus de route, dan hebben ze die avion. Waar je gaat naar immigratie, dan heb je een espacio para visitor tax. Maar dan heb je een espacio facilidade para toilet, waar je de handel in de mooi. Wat je doet dan, Lia? Als je komt daar weer, ik kom naar meneer Maarten, dan kijk ik tot aan inventie, maar ik kom naar die kaarten, not een voet naar het puerto, not een paar namen voor dat we moesten gaan toe leren. Kijk naar gewerkt in mee. Dank je. Ja, wat gaan jullie doen met de kaarrentes die geen boet hebben op de airport, maar toch naar de airport rijden en mensen afhalen? Kan je daar iets tegen doen? Ja, daar kunnen we zeker iets tegen doen. Maar het begint ermee dat we uitleggen waarom dat niet de bedoeling is. En ik geef altijd maar het voorbeeld. Kijk, je hebt een mooie radiostudio hier, een parkeerplaats voor de deur. Als ik daar nu pastetjes ga verkopen, dan kijk jij ook vreemd op, denk ik. Precies. En toch is het zo gegroeid dat dat eigenlijk door veel partijen wel bij de airport gebeurt. Maar dat is niet helemaal de bedoeling. We werken wel aan een alternatief. Misschien hebben jullie het al gezien. Er wordt een wachtruimte gebouwd nu naast de car rental booths. En we gaan binnenkort aan de car rental companies op het eiland aanbieden of men daar gebruik van wil maken. En dan betekent dat je daar met een busje naartoe kan rijden en je klanten daar op kan halen om de auto uiteindelijk elders op het eiland te verhuren. Oh, dus je kan dus gewoon wel administratief daar komen, maar niet met de auto zelf. Nee, die auto's horen niet op de airport. En dat betekent dat die plek ook niet voor de niet-boeters houden zijn. Ja, maar dan moet je nog steeds een akkoord met BIA over afspreken. Maar het is wel bedoeld voor de niet-boeters. Ja, en dan krijg je dus toestemming van ons om een soort shuttle-dienst te doen. Okay. Correct. Prima. Oyente Badalia. Ja, goedemiddag, Pontardi. Daarbij. Mi pregunta meneer Maarten, er is maar één weg naar de airport van beide kanten, Belém en van Playa. Mocht er een grote ongeluk gebeuren, er is geen aanvoer. Alle vluchten gaan zonder de passagiers. En tijdens regen, een zware regenval, we weten van als je van Belém komt, die geul, het water bij de carrentals, is er iets aan te doen met de afwatering rond de airport, want er is ook gebeurd dat bij de bagage en een gedeelte van de airport onder water raakt. Ja. Is dat ook in de planning? Dank u wel. Dank u. Dat zijn 3 vragen. Daar gaan we. Als je het hebt over bereikbaarheid van de airport en de wegen rondom de airport, dan is dat natuurlijk een OLB-vraag. Ja. En ik verwacht dat OLB ook over mobiliteit op het eiland nadenkt en daar een mobiliteitsplan van maakt. Kijk, je kan wel de andere kant op langs de airport, maar dan ga je bijna via Sorbonne ongeveer. Ja. Dus je hebt gelijk. Stel je geeft een huwelijksfeest op de AMO en je sluit de weg af. Dat was ooit een plan van iemand. Ja, dat zorgt wel voor problemen. Ja. Dus, maar op zich, we hebben nu niet te klagen over de bereikbaarheid. De wegen zijn er en je kan van 2 kanten naar de airport komen. Dus so far so good. Onlangs is er wel een groot stuk ook vernieuwd door OLB. En dat is een keurige verbetering natuurlijk. Waarom is dat stukje dat steeds onderloopt dan niet vernieuwd? Dus wordt vaak gevraagd. Correct, ja. Dat heeft ermee te maken dat daar onder de weg nog allerlei infrastructuur ligt en afwatering ligt. Maar OLB is daar wel mee bezig en dat moet eigenlijk eerst worden opgeknapt en dan kan de weg verbeterd worden. Dus dat betekent bij de ingang van de airport naar de zuidwestenkant? Correct, richting Belém. Ja. Daar moeten dus nog onder de grond dingen gebeuren voordat ze Voordat de weg kan worden opgeknapt. Maar ik hoorde inderdaad, er staan bij hevig regenval staan daar flinke plassen. En dat is natuurlijk niet de bedoeling. Nee. En hij noemde ook dat trouwens jouw wachtruimte ook onder water liep. Is dat daardoor? Nee, dat is weer een ander verhaal. Dat is de arrival hall. Daar kwam vaak water naar binnen via de immigration eigenlijk. Dat helpt daar een beetje. Het loopt daar af. Daar hebben we een hele goede afwatering nu gemaakt. Dus dat probleem is verholpen.
Laatst was er 1 keer een put verstopt. Ja, dan krijg je alsnog overstroming, net als thuis. Maar in principe is de afwatering flink verbeterd. Dus oké. Voor wat betreft de aankomst, de aankomst, sorry. Voor de vertrekkende passagiers. Wat we dus nu hebben, de balies en zo. Is dat genoeg ruimte voor alle airlines die we hebben? Ja, hangt er weer vanaf hoeveel je het tegelijk gaat doen. Maar er zit niet veel rek meer in. Dus we kijken ook naar, moeten we die systemen en die counters niet sowieso vervangen? Want dat gaat al een tijdje mee. Binnenkort komt er ook een nieuwe bagageband achter die counters. Want die doet het ook al een aantal jaren. Of we gaan hem in ieder geval renoveren. En je zou daar iets efficiënter de counters naast elkaar kunnen zetten. Dus als we gaan vernieuwen of vervangen, dan gaan we ook een beetje meer capaciteit daar maken. De ruimte boven, wat gebeurt er verder? Vroeger had je een mooie restaurantje. Ja, is dat niet alleen maar kantoren? Dat zijn allemaal kantoren en dat zijn er eigenlijk nog niet eens genoeg. Want er zijn heel veel partijen, vaak airlines of overheidspartijen of BIA zelf, die echt kantoorruimte in de terminal nodig hebben. Okay. Dus we zitten er ook over na te denken om boven de vertrekhal, waar nog geen opbouw is, om daar ook nieuwe kantoren te gaan bouwen. Oh, daar zit ook in de planning van jullie. Oké. Wat ik wilde toch even herhalen, wat nu is. Jullie hebben dus nu een totaal van 400 zoveel duizend bezoekers gehad? 470.000, ja. Tot hoe groot kan die zijn? Kan die hebben? Dat zijn wel aankomende en vertrekkende passagiers bij elkaar opgeteld. Okay. Ja, hoe groot kan het zijn? We kunnen nog wel een tijdje door met de bestaande faciliteit. We moeten hem wel mooier maken, beter maken. En als je in de drukke uren wil groeien, moet je hem ook groter maken. Maar ja, wij mikken toch op het faciliteren van wat het eiland wil. Hè? Dus als er meer toeristen gaan komen, als er meer hotels gebouwd worden, dan zullen er ook meer airlines komen. Ja, dan moeten wij ook op tijd aan de slag. Oké. En de vraag of jullie er iets aan kunnen doen, het ophalen van mensen. De private, niet de carrentes wat heen. Het had gewoon de private mensen die komen passagiers afhalen. Ja. Is daar niks tegen te doen? Want daar klagen de taxis over. Je mag alle passagiers ophalen op een airport. Nee, maar ze doen het uit business. Hè? Ze komen vanuit een bepaalde hotel met een plaatje van. Nou, maar ook hotels mogen hun gasten ophalen. Ja hoor. Kijk, wegbrengen is makkelijker dan ophalen. Hè? Want wegbrengen is kiss and ride. Dat is letterlijk koffers uitladen. En dan wegwezen. Kiss and ride. Ja, precies. Maar bij afhalen zit je al gauw een half uurtje te wachten. En dan staan mensen nog op hun bagage te wachten. Dus dat is wat ingewikkelder. Maar nee hoor, geen problemen met hotels die hun gasten ophalen. Goede relatie met de taxis? Absoluut. Ik ga vaak op het bankje naast ze zitten. Hebben we domino gespeeld met ze? Nee. Of krijg je geen domino spelen? Nee, dan krijg ik ga ik niet winnen. Oké. Nee. Nou, je hebt nog 2 minuutjes. Wat wil je tegen de bevolking iets zeggen? Mag. Nou, We komen weer een keer terug later. Ja, laten we dat is onze eerste introductie, ja? Ik denk dat iedereen wel weet dat Bonaire zich ontwikkelt. En we proberen dat beheerst te doen natuurlijk. We proberen onze identiteit te behouden. We weten ook dat er op de airport nog heel veel dingen moeten verbeteren. En daar werken we hard aan. Dat begint echt bij onze eigen mensen, bij onze organisatie. We investeren in onze mensen, we belonen ze ook goed. We groeien als organisatie en we gaan. Ja, ik heb heel veel plannen verteld, maar ik wil vooral eigenlijk praten over wat hebben we echt gedaan, hè, de resultaten. Dus ik hoop ook dat iedereen dat ziet. Eentje heb ik er nog niet genoemd, als het mag. Eigenlijk het grootste project wat we over een paar weken gaan opleveren, dat heeft miljoenen gekost. Dat is de nieuwe baanverlichting. Oh ja. En dat is een essentieel stukje infrastructuur. Hè. Het is eigenlijk een stukje weg. Als we dat niet hebben, kunnen we in het donker niet vliegen. Nou, dat was echt, dat noem je end of life. Hè. Het was bijna kapot. Dus dat moest opnieuw gedaan worden. Dat hebben we samen met het ministerie miljoenen ingestopt. Daar hebben we elke nacht aan gewerkt. Hij is nu klaar. Hij wordt nu opgeleverd. Als je goed kijkt, eigenlijk brandt hij al. Maar we doen nu de laatste test. En we gaan hem binnenkort feestelijk openen. En dat is echt een belangrijke stap voor Bonaire. En de banen zelf? Ja, die ligt er goed bij. Die moeten niet onderhouden worden nog? Ja, altijd onderhoud doen. We gaan, ja, tuurlijk. Maar ik wil geen nieuwe asfaltlaag en zo. Nee, we gaan een slim laagje eroverheen leggen komend jaar. Waardoor die veel langer meegaat. En we houden hem goed in de gaten. Maar de baan is prima. Geen plan voor een taxibaan?
Nou, maar eigenlijk nog niet nodig. Pas als je echt met vliegtuigen in de file komt te staan, dan moet je daarover gaan nadenken. Maar asfalt is duur, hè? Ja. Moet een beetje op de centen letten. Oké. Ja. Maar wat jij, je toekomst van de airport, goed, positief? Ja, absoluut. We zijn hard in beweging. Ik hoop dat iedereen dat ziet. Voldoende ruimte voor de lokale jongens. Jij bent ook jong. Die dus studeren. Dat ze dus een baan zou kunnen. Ja. Dat ze in die richting gaan studeren. Ja, we zoeken echt naar hoop, versterking, talenten. Maar ook ervaren mensen. Het liefst in Juditerra. Het liefst met een band met het eiland. Dus hou de website echt in de gaten. Want we zoeken nog veel meer mensen. Oké. Maarten, bedankt. Dat was onze eerste ontmoeting via de radio dan natuurlijk. Ik hoop dat u nog een keer bereid bent als ik dat nodig acht om dus meer dingen. En als je zelf graag iets wilt vertellen, communiceren, de deuren staan open. Bon, masje dankie. Hopi dankie, Turkos Bong, voorste met je werk. Dank je. Shorang, Temayang, Kudioske. A mi tacinha, a botacinha, e junto nos tacanabay, dilante, non olvida quello que vocinha. Nunca, nunca, otra poquita, non olvida quello que vocinha. Nunca, nunca, otra poquita, a mi tacinha, a botacinha, e junto nos tacanabay, dilante.